Werker. Mensen menselijk, plek en ruimte maken, veerkracht versterken. In de weerwar of in het intense, kijk ik door deskundige lenzen met persoonlijke intentie. Tussen regels lees ik mensen, het dieper de mens zien is mijn dementie. Dwars door het beperkte, niet bang voor de scherven, langs meevoelende kennis omlijf ik het helpen. Ik wil een net dat werkt ontdekken. In het samenspel met mensen die aan je hechten, extra handen en ruggenwervels om je kwetsbare zelf te herstellen. En zo knoop ik de eindjes aan elkaar. Als de verbinding verbroken, pak de draad op, ontwar en ontlok het ontknopen. Alvast de touwtjes in iemands handen geloven. Ik maak verandering mogelijk. Met licht in mijn ogen, hoopvol inzicht en begrip. Uit de knopen vorm ik grip, zodat het leven je niet zomaar meer door de vingers slipt. Ik verbind het tussenin en zie wat voor hulp nodig is, maar ook waar er nog ruimte is. Om te glinsteren in betekenis, ik herken de dag van gisteren en gids je vast de toekomst in. En mensen mogen niet vast in systemen lopen. Ben je ontstemd, zal ik een microfoon zijn waar nodig ik beoog bewogen te zijn en betrokken. En mocht je in het getouwtrek zijn vervlochten, als een koorddanser tussen de lijntjes zoek ik balans. En draag het stokje aan je over, iedereen verdient een eerlijke kans om zelf weer tot bloei te komen. Ik geloof in heelheid dwars door het gebrokene. Jouw eigen wegen raken me en openen mijn ogen. We doen het samen, ik sta naast je. Ik zoom in en uit als een camera. Verschillende perspectieven zien jouw levensfilm op rolletjes en jij de regie. De banden aanhalen met de handen uitgereikt. In levens die anders gaan en zielen buiten de maat. Aanpoten in de klei, tussen gebroken en beschadigd. Als het weefsel van samenleven de zelfkant raakt. De rekker even uit, een overspannen snaar, dan ben ik daar. Als een van de schakels, betrokken en sociaal om de draad op te rapen. Vakbekwaam de verbinding te herstellen met een lach en een traan. Ik ben een sociaal werker.